Ik ben Alvin, a.k.a. Doekie. En ik kom uit Heerlen. Op dit ogenblik ben ik in Haren. En is het 8 uur 's ochtends. En dan heb ik weer een nachtelijke muzieksessie, studiosessie met deze teenage heartthrob. Scare Baby Mac, a.k.a. Scare en Boos. En ja man, dat is dagelijkse routine. Of eigenlijk nachtelijke routine. Lekker plaatjes maken in de studio. Maar deze moet ik gaan doorbreken. Door met 7 andere talenten te gaan werken tijdens Talent Lab. Super excited natuurlijk. Vooral om van elkaar te leren. Om van elkaars processen en formatten die worden toegepast in die verschillende disciplines. En ze kijken te nemen en elkaars kurken. En vooral ook met elkaar samen te werken en iets moois te maken.